Bernardo was alles voor het gebied schieten. Hij hield ervan. Hij maakte de mooiste filmpjes. En het gemis is enorm. En ja, we missen hem ontzettend. Het is een dreigoutenij voor het karbidteam van Driels. Op de voor haar mooiste dag van het jaar moet zijn goede vrienden missen. Vito, hier op archiefbeeld uit 2008, wie al jaren als cameraman belutsen bij het karbidzitten in Driels. Een paar weken alleen kwam de club met het idee om het karbidzitten dit jaar om hem op te dragen. Ja, het is alles een dag met een lach en een traan. En wat ik zei, het is voor u is dit hier een zwarte hier geweest. Want ja, wat is het verschrikkelijkst om een hele gezin te verliezen. En vooral dan ook nog een lieve jongen erbij. En het is verschrikkelijk. En wat is het nou, joh, als je nou zegt hoeveel mensen dat er hier binnen? Nee, we horen hier, ben er nou een hele hoop mensen. Nou, je zegt het wel, het zit je vol. Familieleden en vrienden van Bernardo Vito met de saluutschappen van. Het is hartverwarmend dat alle vrienden van Bernardo dit voor ons doen. En dit is het enige hoe we het best het jaar kunnen afsluiten met elkaar. Want hij was hier zo mee betrokken en het was gewoon, het is ook moeilijk, heel emotioneel. En toch wouden we het helemaal niet missen, dit niet.